destination. En hoe stap ik hierdie pad, zonder hesitation. Ik voel hoe ver ik al gekomen, niet een celebration. 19e June is rechtig ware revelation. Want die storms was al vooruit geskat, maar ik was ignorant. Ik had het nooit kop toegevat, want nooit zou ik verwacht ik gaan verloren wat ik verloren. Nooit, maar ik zal waarderen wat ik nog oor het. Want in een oogknipse tijd kan alles 360 change. 360 change, 360 change. Ik zei in een oogknipse tijd kan alles 360 change. 360 change. Wanneer ik in Wani was, dan nou die dag nog close, maar nou praat om zie. Ik ga liens praten, dus ik zei dat ik die verbaasd is. Want hij ziet iets wat ik van jou af verwacht het niet. En dus ja, ze voor ons die pad van nou afgestapt het niet. Weet precies geweet waar die ik ga. Ik was net geschokt om te zien, je geeft jou rug voor een man. Want hoe vergeet je makkelijk al onze beproevings. Nou die dag het ons dan nog gezet en praat over onze toekomst. Zeg mij hoe het alles dan door nacht verandert. Zeg mij hoe, raak hoop dat je geweten hou je in die nacht en wakker val je bij. Ons het nou die dag nog samen gesafferd. Even tijden toen je twijfel was ik altijd dapper. Nou die dag toen wou je opgeet op. Ik het jou gezegd, je moet jouw kop lees door. Omdat je hoe ik jou geskel en die storm vertel. Heet mij gedaan, toen ik val het jij mij